Familie van neergeschoten kerstman in shock na uitspraak van de rechter. Ongeloof. Ongeloof, men is verbijsterd over deze uitspraak. Er zijn werkelijk geen woorden voor. En verder in deze Zeeland nu. Knuffels en bloemen bij vindplaats. En scheidsrechter Rick Sturm loopt zich warm. Goedenavond. De rechtbank in Middelburg heeft een 28-jarige Domburger tot 2,5 jaar cel veroordeeld voor het neerschieten van de 21-jarige Kersman uit Middelburg. En ook moet de man bijna 3 ton aan schadevergoeding betalen. Kersman werd in augustus 2020 door de man in haar hoofd geschoten en zit sindsdien in een rolstoel. En bij de rechtbank in Middelburg staat verslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, het Openbaar Ministerie, die eiste 12 jaar cel. Hoe is dan de rechtbank tot deze uitspraak gekomen? Ja, er zit inderdaad een enorm verschil tussen die eis van 12 jaar, 2 weken geleden van het OM, en de uitspraak van vandaag van de rechtbank, 2,5 jaar. Nou, dat heeft er dus alles mee te maken dat poging tot doodslag niet bewezen kan worden, vindt de rechtbank. Ze denken echt dat de verklaring van de verdachte dat het wapen per ongeluk afging waar is. En ja, daardoor valt die straf veel lager uit, want nu wordt hij alleen maar bestraft voor het veroorzaken van zwaar lichamelijk letsel. Ja, de familie die reageert daar heel teleurgesteld op, op die uitspraak. Ja, de familie was niet fysiek bij de uitspraak aanwezig. Die hebben het thuis gevolgd via een online verbinding. De advocaat van Kersman was wel aanwezig en die heeft ook gereageerd namens de familie. Ongeloof. Ongeloof, men is verbijsterd over deze uitspraak. Er zijn werkelijk geen woorden voor. De familie had dit niet zien aankomen. Dat wat er gebeurd is, dat een meisje door haar hoofd geschoten wordt en dat er dan vervolgens 30 maanden wordt opgelegd. Alsof het leven eigenlijk niets waard is en zo voelt de familie dat ook. Ja, het is dus hard aangekomen bij de familie, de uitspraak, 2,5 jaar cel. Maar als we het nou toch nog eens bekijken, waar zit het er nou in? Hè? Dat die rechtbank dan het verhaal van de verdachte, dat het een ongeluk was, aannemelijker vindt dan het verhaal van Kersman zelf? Ja, het is natuurlijk zo dat Kersman zwaar gewond was. Zij heeft eerst lange tijd in coma gelegen. Toen kon ze natuurlijk niks zeggen. Vervolgens kon ze zich nog niet zo heel veel herinneren. Dat is in de loop van de tijd teruggekomen. En toen heeft ze dus gezegd, ja, er was een conflict tussen ons twee. Ja, de verdachte, die heeft vanaf het begin natuurlijk wel kunnen verklaren. En die heeft gezegd van, er was helemaal geen ruzie. Maar ik was mijn wapen aan het schoonmaken en toen ging het per ongeluk af. En ja, de rechtbank heeft voor dat laatste toch wel wat steunbewijs gevonden. De rechtbank heeft gezien dat de verklaring van verdachte wel wordt ondersteund door bepaalde gegevens, zoals de zoekopdracht in de telefoon, waarin gezocht is naar het schoonmaken van een wapen. Er is ook gebleken dat het wapen inderdaad problemen had. Het was roestig en als je de slede naar achteren haalde, dan bleef die slede haken. Dat is net als verdachte heeft gezegd. Dan wordt de verklaring van de verdachte daardoor wel ondersteund. En de familie van Kersman heeft inmiddels laten weten te hopen dat het Openbaar Ministerie in beroep gaat tegen de uitspraak van de rechtbank. Een kleine herdenking vanmiddag op de plek waar de 4-jarige Dien afgelopen maandag werd gevonden. Na een oproep op Facebook kwamen een paar mensen naar Neeltje Jans om even stil te staan bij de dood van de kleuter. De politie gaat ervan uit dat de verdachte het lichaam van de kleuter zaterdagmiddag achterliet op Neeltje Jans. Er was gehoopt op een grotere opkomst bij de herdenking, maar het bleef bij een paar mensen. De initiatiefnemer van de herdenking was daar teleurgesteld over. Ik had verwacht eigenlijk dat, zoals je dat op andere plaatsen in Nederland ziet, als er iets gebeurt. En zeker als het kindjes betreft, dan zie je een berg bloemen, knuffeltjes. En ik had echt gedacht dat we hier in de omgeving ook ons medeleven zouden tonen. Voor het ventje en uiteraard ook voor zijn familie. De politie heeft 20 tips gekregen na de oproep om camerabeelden van de auto van de verdachte. Daar zitten naast camerabeelden ook tips bij over camera's die mogelijk beelden hebben gemaakt. En daarnaast kreeg de politie meldingen van voorbijgangers die op de Oosterscheldekering waren geweest. Het onderzoek loopt nog. Middelbare scholen in Zeeland willen een versoepeling van de quarantaineregels. Een derde van de klasse zit thuis, omdat na 3 besmettingen in de groep iedereen al in quarantaine moet. Die regel is niet langer houdbaar, zeggen de scholen.
Voor personeel is het sowieso al heel lang heel moeilijk om steeds te wisselen van scenario. Dat maken we voortdurend mee. En de combinatie van fysiek lesgeven en van les op afstand is bijna niet vol te houden. Dat kan wel even, maar niet langdurig. Naast de middelbare scholen hebben vandaag ook de GGD's in het land en basisscholen opgeroepen om de quarantaineregels te versoepelen. Het aantal Zeeuwse meldingen van digitale fraude is het afgelopen jaar met bijna 60% gestegen. Werden er in 2020 nog ruim 800 meldingen bij de politie gedaan. In 2021 waren dat er meer dan 1400. Met een schadebedrag van zo'n 4,6 miljoen euro. De meest voorkomende zijn op dit moment wel helpdesk-fraude, WhatsApp-fraude, VIN-fraude. En VIN staat voor vriend in nood, waarbij cybercriminelen zich voordoen als bekenden van hun slachtoffers. Je trapt daar gewoon gauw in en wat je ziet is dat er vrij snel overgegaan wordt tot het vragen om geld. De politie is vandaag de ABC-campagne gestart. De A van alert zijn, de B van bescherm jezelf en de C staat voor check de afzender. En nooit klikken op snelkoppelingen, buttons, dat is echt onze tip. Het is een begrip in de omgeving, de cafetaria van John en Marjan van den Hummel uit Koudekerke. Maar na 46 jaar stoppen ze ermee. Op den duur, je raakt ouder en je ziet toch dat het al wat langzamer gaat. En die tijd die we dan nog hebben, die willen we ook nog wel op een leuke manier gaan besteden. Dus ja, op een gegeven moment een keer gezegd van nou, het is mooi geweest en we gaan kijken of we een opvolger kunnen vinden. We hebben hard gewerkt en heel veel mensen gezien, veel levenservaring opgedaan. En het is een mooie tijd geweest. Ik kan het wel met een gerust hart achter me laten. Het meeste ga ik missen zijn mijn klanten. Ik ben iemand die ook graag een praatje maakt. Ik bedoel, ik heb hier mijn vrouw leren kennen. Het is van mij, het hoort bij mij. En 46 jaar de deur open gedaan. Ja, en nu komt de tijd, dan ga ik de deur definitief op slot draaien wat dat betreft. Althans voor ons. En 12 februari is de laatste dag van John's frituurshop. Het betaald voetbal telt niet veel Zeeuwen, maar nu komt er toch echt weer eentje aan. Rick Sturm uit Oostkapelle maakt dit seizoen veel indruk als scheidsrechter. Nou, in het begin was het meer om de vereniging te helpen en niet zozeer omdat ik fluiten heel leuk vond, omdat ik het nog nooit had gedaan. Wat begon met fluiten bij Oostkapelle brengt Rick Sturm tegenwoordig naar voetbalwedstrijden in heel Nederland. Dit seizoen fluit de 24-jarige scheidsrechter onder meer wedstrijden van belofteteams in het betaalde voetbal. Echt het leukste vind ik toch wel dat iedereen gewoon lekker kan laten voetballen. Soms toch net even wat strenger moet zijn, maar ook lekker die mannen kunnen laten voetballen en laten gaan. En dat gaat goed. Zo goed zelfs dat de KNVB toekomst in hem ziet. Sturm behoort sinds kort zelfs tot de talentenpool voor scheidsrechters van de KNVB. Nou, je krijgt toch wat meer begeleiding. Hè. Je krijgt een coach erbij. Er komen mensen vaker kijken, waarnemers. Daar krijg je toch ook tips van. Zij beoordelen hoe jij je wedstrijd fluit. Die tips kan je meenemen en daar word je beter scheidsrechter van. Doordat de jonge scheidsrechter uit Oostkapelle in die talentenpool zit, mag hij ook ruiken aan het betaalde voetbal. Als vierde official bij wedstrijden in de keukenkampioen-divisie ziet hij van dichtbij hoe de beste scheidsrechters van Nederland te werk gaan. Toch vooral die communicatie die je meekrijgt. Wat zegt zo'n scheidsrechter tegen zo'n speler? Hoe grijpt hij in op sommige momenten? En de ene wedstrijd zal je er misschien helemaal niks aan hebben, maar de andere wedstrijd pak je er toch een paar kleine puntjes uit die je mee kan nemen naar je eigen wedstrijden. Een voorbeeld als scheidsrechter heeft Sturm niet. Een idee hoe hij het liefste een voetbalwedstrijd leidt wel. Ik denk dat ik heel goed op de achtergrond kan blijven als dat kan. Maar dat ik ook naar de voorgrond kan treden als het nodig is. Ik ben toch vrij lang, dus ik heb lange benen, ik kan lekker lopen. Als ik lange afstanden moet overbruggen zijn dat meestal geen problemen. En ik voel het meestal wel goed aan, vind ik zelf. Dit seizoen moet blijken of de Rick Sturm-stijl ook werkt. Als de arbiter uit Oostkapelle steeds verder van huis serieuzere wedstrijden moet gaan leiden. Omdat je steeds op een ander niveau komt, is het toch, merk je dat die spelers professioneler worden. En dan moet je soms die overtredingen gaan herkennen en dat is vrij lastig in het begin. Maar dat is gewoon puur ervaring opdoen. En dan ga je al die spelsituaties beter herkennen en daar wordt het alleen maar makkelijker van. En heb je nou een bepaald stadion of een bepaalde wedstrijd waarvan je zegt, als ik dat ooit als scheidsrechter mag fluiten, dan ben ik een tevreden man? We zijn nu toch in Rotterdam, dus de klassieker in de Kuip, daar teken ik voor.
Vandaag wisselden opklaringen en buitjes elkaar af. De gemiddelde temperatuur was zo'n 6 à 7 graden. De komende dagen worden ietsje kouder, maar wel droger en vooral zonniger. En dan hebben we het met name over zondag. En tot zover deze Zeeland Nu. Alvast een heel fijn weekend en tot morgen. Dan ook weer met het weekoverzicht na het nieuws. Graag tot dan.